The party is about to start, Your Majesty. Happy Jubilee, ma'am. And thank you for everything. That's very kind. Het lijkt wel alsof de koningin echt met Beer Paddington thee drinkt. En met een wel heel toepasselijke naam mocht de Britse band Queen als eerste optreden. Helaas kon de koningin zelf niet bij de optreden zijn. Ze is 96 jaar en 4 dagen lang feesten is iets te veel voor haar. Zo'n 22.000 toeschouwers kwamen naar het jubileumconcert. De 12-jarige Nandi Bushel stond al eens met de Foo Fighters op het podium. En nu staat ze ook hier weer. And a privilege, and I'm quite honored because the Queen's amazing. Alicia Keys speelde het nummer Superwoman voor de koningin, want ja, 70 jaar lang koningin zijn vindt ze super. Superwoman. Het feestvieren gaat ook vandaag nog door, al zit het weer niet zo mee. So these are just Union Jack shower caps. The weather's not quite great today. Vanavond is er nog een groot concert met bekende artiesten en dan zijn de 4 dagen feest echt voorbij.